eigenlijk wel geïnteresseerd in ja, wat op de bumper staat. Dus als het goed is, hoe het hij een hele leven. Misschien wel de leefste van Gans El. Met een roze beurtje langs de voordeur. Zien we activiteit binnen, Pascal? Volgens mij wel achter in een hoofd. Momentje. Oh, momentje. Momentje? Momentje. Waar is een vrouwenstem? Ja, dat was een vrouw. Het koos de leven zelf zien. Ja, en dan hebben we de keuze, want er stonden 3 namen op de burger. Ah, Iris, Sam en Jules. Nou ja, Iris, daar ga ik eigenlijk vanuit dat het een vrouw is. Sam zul je ook goed kennen. Ja, en Jules, ik ken eigenlijk ook. Goedemiddag. Wat gaan we hier beleven? Nou, Ik moest me even aandoen. dat moest ik even aandoen. Ik was in de tuin aan het werken. Ah, Ja. en dat doet ze altijd... Nou, ik ben pas verroest. En ja, de tuin heeft wel een handige opknapbeurt nodig. Wat je binnenkomen? Maar de wedstrijd, de dag van het naakt tuinieren is inmiddels geweest, hè? Ach. Ja, nou, Dat ze zei van ik moest me hier ja, nou, ik wat aandoen. Ik zou even het t-shirt aandoen. Dit is Iris. Ja, dat klopt. Oké, wist ik ook te leven? Ja, ook. Dat is namelijk de reden waarom we je aangebeld hebben. Oh, echt? Ja? Hast ze dat er zelf ook geplakt? Nee, mijn man en ik zijn inmiddels hoe de één. Nog niet zo heel lang. En daarom dat ik een nieuw huis heb gekocht. En die had dat een paar jaar geleden dat op de auto laten zetten. Oh. Maar ik laat het nog gewoon zetten hoor. Ik heb, nee, we zijn netjes hoe de één gegaan en ik heb er geen rancune bij dat ik dat laat zetten. Dus hij vindt ik misschien eigenlijk nog steeds wel een Ja, leven, dat weet ik maar niet. niet... Nee, daar ga ik verder niet over. Oké. Ja. Nee, omdat ze zegt van we zien goed hoe het gegaan, dan Ja, dacht nou, ik van daar kan ik ja. er ook wel een vraag over stellen. Ja, zeker, dat mag. Dat mag. Oké. Ja. Wilt je binnenkomen? Zullen we even boete blijven nog? Ja, dat is ook goed. Hè, want we zitten Nee. toch nog steeds een beetje in de... Ja. Heb je al spuitjes gehad? Ja, ik heb spuitjes gehad. Ah, Ja, in de werkt ze in front, de zorg? hartstikke in de zorg. En de frontlinie, ja, om het zo maar te Ah. zeggen. Ik heb die helemaal in het begin heb ik die gehad. Dus, Dit is een frontsoldaatje. ja, Net als als ze het wie zo eigenlijk. ja, eigenlijk wel. Hè. Ja, heb je dat ook allemaal gehad? Ik heb, ja, dit wordt natuurlijk later uitgezonden als dat we het hebben opgenomen. Ah, ja. Maar op het moment dat we dit aan het filmen zien, heb ik er einde gehad. Dig ook. Ik heb er vorige week aan. Ja. En jij Pascal? Gisteren. Oh, gisteren nog? Ja. Oh, ja. Ja. Geen last van de schouder? Beetje. Beetje. Beetje wel, hè? Heb je Ja. last gehad? Nee, ik heb nergens last van gehad. Nee, maar dat is ook alweer een paar maanden geleden, maar ik heb nergens last van gehad. Oké. Ja. Hey, wie oud zien Sam en Jules? Sam en Jules die zijn 13 en 15. Sam is de oudste, Jules is de jongste, die is 13. En ja, die zijn deze week bij pap. En pap woont 2 straten weer op. Ja, dus ik dacht, nu heb ik tijd om even de tuin aan te gaan beginnen. Want ik zit hier net pas in een goede week. Nee. Ja, dus ja, nu is de tuin aan de beurt. Ja, ik ga binnen zitten te kromen en te doen. En nu met de tuin een beetje gepimpt Binnen werden. zitten te kromen en te doen. Ja, ja, Wist kijk eens ik hier. een Elsmechje? Nee. Nee, ik kom oorspronkelijk, ben opgegroeid in Eg. Oh, Ja, oké. ja, dus dat ligt een beetje zuidelijk. En die ex is wel van El? Dat is hartstikke van El. Hartstikke van El. Ja, hartstikke, en daarom zeg ik ook, kom je gewoon niet meer weg. De kinderen zijn hier opgegroeid. En ja, ik heb dit huis kunnen krijgen dan een paar maanden geleden. En 2 straten weer, waardoor dat die meiden gewoon op en neer kunnen gaan met de fiets. Zus, En hè? dat, Ik zei het net al, want ja, Sam kan jongen en meisjes Ja, zien, ja. maar Jules kan ook jongen en meisjes zien. ja, maar het zijn 2 vrouwen. Oh, maar ja, het zijn 3 vrouwen Ja, dus, hier, hé. het is daarom ook een roze bordje. Het is Kijk. en dit blauw, dat moet nog weg. Ja, Dat ja. wordt ook roze. Nou, ik dacht zilver. Gewoon om een Dit beetje... is wel een kleurrijk. Ja, ik gooi wel van kleur, ja. Ja, Dus de geest binnen ook net zo lang kromen dat het helemaal is zoals tegen het keer binnen is het ook goed. Binnen ben ik content. Alleen buiten is het, de binnenplaats is onderhoudsarm. Zo heb ik het huis ook gekocht. Maar ja, ook kaal. Dus er moeten nog bloemetjes komen.
Iris, ik ben eigenlijk wel benieuwd. Mhm. Want de hoezemarkt is op dit moment helemaal crazy doorgedraaid en zo. Ja. En doe ze eens van, ik koos dit hoes krijgen. Mhm. Maar huis weer op dit moment, nou soms komt er nog geen eens meer een bord in de Ja, tuin. weet ik. Ja, Hestig mazzel gehad? ja Of- ik heb mazzel gehad. Vertel eens, hoe ging Ja, dat dan? nou, het huis kwam te koop. En dat is een kennis van de ex van mij. En we hebben gelijk een afspraak gemaakt. Ik ben gelijk gaan kijken. En ik heb ook ik ben samen met de ex gaan kijken. En ik heb ook gezegd, zeg, als het me enigszins een beetje bevalt, zeg, dan ben je ook de vraagprijs. Zeg, want ja, de hoezemarkt is crazy. En voor hetzelfde geld krijg je het volgende aanbod pas over een jaar of wat dan ook. Dus ik ben gaan kijken. Ik heb gelijk ook het beveel me. Maar met name vanwege de ligging natuurlijk. En, want die kunt ze nooit veranderen. Nee. Een ligging kunt ze niet veranderen. En zoveel hoezen zijn er hier niet te kopen. Dus, en hij heeft dat bod geaccepteerd. En hij zei het ook Misschien later. ook wel omdat het een vriend was van En die een ex. kennis, ja. Of een kennis, want anders dan zou je dat misschien ook kunnen zeggen. Ja, ik wacht even, want ik heb misschien Ja, veel precies. meer als de Ja, vroegprijs. dat beuren. had je echt wel. Vroegprijs. Ja, dat had je bij wijze van spreken echt wel kunnen doen, denk ik. Maar ja, ik denk dat er ook inderdaad een gunfactor bij zit. En dat Goh. heeft er later ook uitgesproken. Zet er, ik gun het dus ook. Ja. Oh, wat lief. Ja, leuk hè? Ja. Is toch- ja, we hebben een beetje mazzel gehad, ja. Dus er zien nog Ja. mensen die niet alleen maar dollartekens in de Ja, ogen, nee, ja, in de ogen hebben. toch gewoon ik dan maar een beetje vernoemd dat er mij dat ook, ja, dat de Oost had gegund heeft. Ja, Ik zei net van, ik ben frontsoldaat in de zorg. ja Wat is het precies? ik ben ambulanceverpleegkundige. Dus die gijs bij de mensen langs de Ja, je deur. komt bij de mensen toe. Net Is dat hier. hetzelfde als thuiszorg? Ja, zoiets, maar dan met een busje. Al met een busje. Dus niet met de leven. Nee. Nee, ik ben ambulanceverpleegkundige wel in het zuiden. Ik werk in... Oh, ambulance. ambulance, wat dacht ik Ik dan? dacht ambulant. Nee, ambulanceverpleegkundige. Oh, die was echt... Hestig ook van die... Ik kwam ze toevallig... Afgelopen weekend kwam ik ze tegen. Ja, dan Ja. wist hij natuurlijk niet te duk tegenkomen. Nee, dat niet. Nou ja, als het hem dichtheid. Maar in dit geval was er een wielrenner. Die was op zijn peurtje gegaan. Ja. En dan moest de ambulance bij komen. Die heb je niet Uniformen. dat groen, blauw of wat is het? Ik heb een jasje. Dit is wat er... Of hestig weer andere... Nee, ja, dit is Ja. het eigenlijk. Dit zijn de nieuwe uniformen. Ja, nu. Volgens mij gaan we ze al 1,5, 2 jaar of zo. Oké. Ja. Ik vond dat het er allemaal wel hip uit zo. Ja, dat is ook. Ja. Een goede pak. Ja. Ja, en dit geldt van kleurtjes, hè? Ja, dus er zit rood bij, dus dan is het goed, hè. Ja. Is het nog altijd leuk werk? Ah ja, het is nog steeds heel leuk werk. Ja? Ja, de komt elke dag is anders. De wedstrijd wie nu dag trots uit. Dan hebben ze elke dag ander lu. Ik hou me altijd voor ogen, weet je wel, de lu. Ik vergeet de lu best wel natuurlijk, hè. Dat maakt zo Ja. nooit met. Maar de lu vergeet mij niet. Want dat is iets heel ingrijpends in hun leven. Ja. Daar gaat ze dan vanuit. Dus er komt later nog wel eens mensen tegen die tegen dik zeggen van doe eerst nog. Ja, en dan denk ik, oh ja, help. Ik weet niks meer van dich. Ik was alleen maar op Ik weet vaker wel het hoesnummer bij wijze van spreken. En dat ze een of andere lelijke lamp hebben hangen in de gang. Dat weet ik dan wel. Dat ontroert ze Ja, dan ja, ja. wel. Maar wat ze dan ook weer precies haaien. Of, Het was te maken met waar heel veel over te doen is tegenwoordig. Agressie tegen ambulancemedewerkers. Ja, alleen het is niet zozeer persoonlijk gericht. Het is onmacht en drugsgebruik. Oh, Dus jullie die wat oké. ten gevolge van drugsgebruik gewoon agressief werden in het algemeen. Niet specifiek op Ja, dich ja, gericht. Of dat die gewoon een bepaald ziektebeeld hebben, waardoor dat ze agressief waren. Hè? Als die lui gaat in de hersenen hebben, een epilepsieaanval hebben gehad, dan, of te leeg zitten met de sokker, dan Oké. kunnen ze ook wel eens weers doen en Wat een moeilijk leuk doen. dansje trouwens. Ja, een beetje. Ja. Ja. Oké, dus het is. Maar is dat dan de En dan les? valt het wel met. Dan valt het wel met, En dan oké. hebben ze ook zelf een aandeel erin. Hè? Ja, ligt dan wie ze zich opstelt. Ik denk Zit ze ook achter het stuur? Nee, helaas niet. Nee, ik zit er even. Ja. Wat moest ze door voor doen? Voor achter het stuur? Ja? Ja, dan hebben ze volgens mij MBO 3 of 4 niveau hebben ze nodig. En dan in principe gaan ze gewoon naar de ambulanceacademie. Ja. En dan werd ze opgeleid tot ambulancechauffeur. Niks voor dich? Aan zich heb ik wel een sigaret gehad van die combifunctie. Dat liet me aan zich wel heel erg leuk. Ja, Kent ze die serie over de Engelse... ja Ambulance UK. Ja. Ja. Vindt ze, Ja. vindt ze die niet geweldig?
Ja, ik heb het wel eens gezien, maar ja, het is wel vergelijkbaar. Alleen hebben we weer niet zo'n drukte. Hè? Dus in Londen zitten, ik weet niet wie verwachtende... Ja, maar die mensen werden zo mooi integer neergezet. Ook met persoonlijke verhalen en... Ja. Nou ja, voor zover ik het kan beoordelen, kreeg ze wel een oprechte indruk van het werk. Ja, jawel, en dat is het ook. Dat is even wat zie je uitkomen achter het stuur, onderweg naar een patiënt. Ja, dat is bij ons ook. Geen cijfer ook? Och, een hele hoop. Ja, gewoon. Heb zich dan niet aan nog verkocht op Marktplaats? Ja, daar heb ik erop gezet voor 3 tientjes en dan ben ik kwijt. Ook terwijl je met toeters en bellen riet, werd er ook nog gewoon in de Marktplaats gebrod. Ja, joh, wat ze erop hebben gezet. En wat ze gegeten en wat ze gedaan hebben in het weekend. Ja. Maar bij de patiënt geeft de knop om. Dan is de patiënt er zo. Focus. Dan is er focus. Ja. Lijkt me waanzinnig. Leuk werk. Komt ze in de dag met? Serieus? Ja, we kunnen ze in de, als ik dat kan regelen, dan... als ik dat ga regelen? Ga je ze in de dag met? Ja. Ik ben dadelijk even het nummer. Ja, ik ben een keer 's nachts met de politie mee geweest. Dat vond ik waanzinnig. Ja. En het grappige is, Paul Anton Faber, die zat ook in dit programma. Ja. En er is achteraf deze een keer met ons mee geweest. En wie een keer, of ik een keer met hem. Ja. Hij zich dan nog een keer met ons mee? Ja, dat is goed. Ja, lijkt me gezellig. Dan kunnen we ook wat ruiger doen, want dan weten we gewoon dat we een ambulance-medewerker bij ons hebben. Dat is nog materiaal, dus ik ken nog net niks, maar dat maakt niet uit. Ja. Ik denk dat ik wel zo'n soort MacGyver best, hè. Overal wel iets van kan maken, zo'n beademingsapparaat. Nou, dat nog ook niet, maar wel boerenverstand. Ja, dat heb ik.